Welkom bij deze technische handleiding over de Neato. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Wanneer je Neato vreemde geluiden maakt, kan dit duiden op een probleem met de motor of de borstels. Dit kan gebeuren door ophoping van vuil of slijtage. Als je het probleem niet tijdig oplost, kan dit leiden tot verdere schade aan het apparaat, wat de reparatiekosten kan verhogen. Voor deze reparatie heb je een kruis en een platte schroevendraaier nodig, een borstel om vuil te verwijderen en eventueel een nieuwe motor of borstels, afhankelijk van de schade. Om te beginnen met de reparatie, zorg ervoor dat je de Neato uitschakelt en van de stroom haalt. Gebruik de platte schroevendraaier om de onderkant van de Neato voorzichtig open te maken. Wees voorzichtig met de clips om schade te voorkomen. Zodra je de onderkant hebt geopend, controleer je de borstels en de motor. De kans is groot dat een van deze onderdelen vastzit of defect is. Om de defecte motor of borstels te verwijderen, moet je de schroeven losdraaien met de kruisschroevendraaier. Vergeet niet om de schroeven op een veilige plek te leggen, zodat je ze later weer kunt gebruiken. Als je de onderdelen hebt verwijderd, controleer ze op beschadigingen en vervang ze indien nodig. Zorg ervoor dat je bij het aansluiten van nieuwe onderdelen voorzichtig bent met de kabels en dat je ze goed vastzet. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Voordat je de Neato weer sluit, controleer je of alles goed is aangesloten en of er geen losse onderdelen zijn. Sluit de onderkant af en zorg ervoor dat alle clips goed vastzitten. Om te voorkomen dat dit probleem zich opnieuw voordoet, is het aan te raden om regelmatig de borstels en het filter schoon te maken. Zorg ervoor dat je ook de motor regelmatig controleert op vuilophoping, zodat je Neato optimaal blijft presteren. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.